Hey, welkom bij een video van Pasje Vertarot. Mijn naam is Kelly en ik ga orakelkaartjes voor je leggen. Dit is voor de leeuw in de maand mei. Ik gebruik het engelen en romantiek deck voor de liefde. Ik gebruik het elf orakel. Engelen en therapie. Eenhoorn orakel. En positieve affirmaties van het universum staat achter me. Laten we beginnen. Leeuw in de maand mei. Blijf optimistisch over je liefdesleven. Positief denken en vertrouwen zullen je romantische liefde brengen. Bij deze kaart krijg ik het gevoel dat je heel erg aan het twijfelen bent in een bepaalde situatie. Het idee dat deze persoon misschien niet voor jou is. Of misschien juist dat je het idee hebt dat je misschien eigenlijk niemand meer gaat vinden. Blijf je openstellen. En blijf positief over je liefdesleven. Op het moment dat jij gaat denken, ik vind toch niemand, dan ga je ook niemand vinden. Maar als jij toch keer op keer blijft zeggen dat er echt vandaag of morgen iemand in jouw leven gaat komen, gaat die iemand ook echt komen. De juiste persoon voor jou. Wanneer jij hier met iemand te maken hebt al, en jij heel erg twijfelt over deze persoon, zijn dat jouw twijfels? Dat wil niet zeggen dat deze persoon niet goed is. Misschien hang je wel in een situatie waarin jij iemand ontmoet hebt. En die persoon, je twijfelt omdat je zoveel dingen hebt meegemaakt in het verleden. Zoveel verschillende dingen hebt meegemaakt in de liefde. Dat je bij voorbaat al denkt dat dit gaat mislukken. Dan gaat het inderdaad mislukken. Blijf optimistisch, Leeuw. Dingen kunnen zomaar eens heel anders uitpakken als je positief gaat denken over je liefdesleven. En je positief gaat affirmeren over jouw liefdesleven. Elf orakel. Leeuw in de maand mei. Kom hier terug op een kaart. Op die kaart. Misschien heb jij iemand in je leven waarvan jij denkt, als ik deze persoon kwijtraak, vind ik nooit meer iemand anders. Fout. Deze persoon past misschien niet in jouw leven. Kun je misschien keer op keer proberen. Keer op keer weer proberen. En iedere keer weer met ruzie eindigen. Of de
idee hebben dat je dan misschien niet meer iemand gaat vinden. Moet je echt van de tafel vegen. Leeuw in de maand mei. Leeuw in de maand mei. Dank je. Overvloed. Bereid jezelf voor op overvloed. Laat geestelijke blokkades los, want in Elfenland en op aarde is er genoeg overvloed voor iedereen. Ook voor jou. Als jij optimistisch blijft. Als jij gelooft dat jij dingen waard bent, komt het in overvloed. Maar je moet wel zelf manifesteren. En blijven geloven. Blijven vertrouwen. Vooral vertrouwen hebben. Dat het goed komt. En niet dat als het vandaag niet gelukt is, dan lukt het morgen ook niet. Dat is onzin. Overvloed is onderweg. Voor jou, Leeuw. Misschien moet je wel bepaalde dingen loslaten. Bepaalde personen loslaten. Om overvloed te kunnen kennen. Te leren kennen. Of om overvloed te krijgen. Therapiedek. Leeuw in de maand mei. Hartchakra. Het antwoord dat je zoekt is op dit moment in je hart aanwezig. Sta open om liefde te geven en liefde te ontvangen. Open de poort zodat het kan blijven stromen. Wanneer jij jezelf gaat afsluiten, kun je niet geven, kan je ook niet ontvangen. En kun je ook niet met je vinger gaan wijzen. Want je voelt het niet, want je poort is dicht. Als jij jouw hartchakra wil openen, kun je hierop mediteren. Er bestaan op YouTube meditaties voor. Maar alleen al het in stilte gaan zitten en jou focussen op jouw hartchakra, geeft al wonderen. Laat liefde stromen, Leeuw. Eenhoorndek. Leeuw in de maand mei. Doelgerichtheid. Wees duidelijk en doortastend. Concentreer je op wat je echt wilt. Durf vragen te stellen aan het universum. Ga voor jezelf helder krijgen. Wat wil ik? Schrijf het desnoods op. Maar vertel het wel ook heel duidelijk aan je engelen. En aan je gidsen. Als jij twijfelt, dan is het een gedane zaak. Kun je er donder op zeggen dat het een gedane zaak is. Want je blijft twijfelen. Dus er komt geen vooruitgang in. Als jij helder hebt voor jezelf. Dit is wat ik wil.
Die kant gaan we op. Ongetwijfeld wat, welke weg ook, maar die uitkomst wil ik. Dat is doelgerichtheid. Heb het voor ogen. En durf vragen te stellen aan het universum. Zodat je ook antwoorden kan krijgen. Duidelijkheid, Leeuw. Duidelijkheid. Dan heb ik voor jou nog een positieve affirmatie. Van het dek, het universum staat achter je. Sowieso. Voor je, naast je, boven je, onder je. Overal om je heen. Jij bent het universum. Leeuw, in de maand mei. Leeuw, in de maand mei. Ik ben de liefdevolle energie van het universum. Wanneer jij handelt uit liefde, stel je jezelf automatisch open om ook liefde te ontvangen. Jij bent de liefdevolle energie van het universum. Herhaal dit meerdere keren. Ik ben liefde. Ik geef liefde. Ik ontvang liefde. Ik laat liefde stromen. Ik handel uit liefde. Hoe meer liefde jij in de wereld, in het universum gooit, hoe meer liefde jij de buitenwereld ingooit, hoe meer liefde je bent en hoe meer liefde je ontvangt. Heel veel mensen zullen zeggen, nee, dat is niet waar. Alles komt hoe dan ook terug. En het feit dat jij de energie met liefde, de liefdevolle energie, naar buiten gooit. Energie is overal. Loopt er vast wel iemand langs? Die liefdevolle energie weer oppikt. Leeuw. Dit waren jouw kaarten. Tot de volgende keer. Doei.